Mica dea fra le braccia, o dolci baci, o languide carezze. John Ekeleers, de naam zegt u misschien niets, tenzij u wel eens winkelt in de Brico van Lier. Hier ben ik ook heel veel te zien in de Brico-service, om hout te verzagen, platen, ook voor advies te geven van het een en het ander materiaal hier in Brico. John werkt halftijds bij Brico, maar werd op slag beroemd in Nederland door de finale te winnen van Una Voce Particolare, een tv-wedstrijd voor stemmen met opera-kwaliteit. Als je hem tegenkomt, was hij wel eens aan het zingen of zo, of zijn toonladders aan het oefenen of zo. Ja. Dus dat was plezant. Sinds John bij ons werkt is hij steeds vocaal aanwezig in de pergola's aan het aanvullen. Dus dat is gewoon prachtige stem. Dat was onze lopende radio. Hè. Ja, dat is het een en het ander. Dus je er gelijk van.